Het is voor het eerst dat wij op een donderdagmiddag starten met een IPCO. Een noodzakelijke verandering waarvan de uitwerking na verloop van het IPCO ons duidelijk wordt. Het is mijn hoop dat wij vruchtvolle besprekingen met elkaar zullen hebben. Het programma staat vol interessante onderwerpen die onze aandacht vergen. Een van de thema's die bij mij in het oog springt is de aangaande het klimaat. Wij krijgen daarbij een presentatie van een expert die op Bonaire onderzoek heeft gedaan. Voor Curaçao is dit belangrijk, omdat wij veel dingen gemeen hebben met Bonaire, qua ligging en natuur. In die zin zullen we zeker veel van de presentatie kunnen leren. Opvallend zijn de woorden die gekozen zijn voor het advies Klimaattafel Bonaire. Het is nooit te laat. Ik laat mij door deze woorden inspireren en ik wil daarmee een boodschap overbrengen met dezelfde gedachten. Het is inderdaad nooit te laat om te veranderen. Nooit te laat om te verbeteren. Nooit te laat om de beste kant van je te laten zien. Zo zal het niet laat zijn om alsnog een nationale slavernijmuseum op te richten. Weliswaar zijn we daarmee als Rijk meer dan 150 jaar laat, maar te laat is het nooit. Het is in dezelfde lijn van de gedachten ook niet te laat om invulling te geven achter de komma van premier de heer Rutte. Die invulling moeten we wel degelijk doordacht zijn en moet goedmaken wat door het slavernijverleden en het kolonialisme is misdaan in de gemeenschap in het Caribisch deel van het Koninkrijk. De wereld maakt veel mee als gevolg van de klimaatverandering. De impact van jarenlange vervuiling en verspilling van energiebronnen heeft ons hierna geleid. Maar het is nooit te laat om daarin een positieve wending te geven. Nederland loopt daarin voorop, maar vanuit Curaçao hopen wij te kunnen profiteren van de technische kennis die aanwezig is in Nederland. Curaçao heeft al de eerste stappen genomen om te dienen als voorloper in de Cariben, om steeds meer groene energie te produceren. Ook een punt van zorg is de situatie waarin studenten in Nederland zich bevinden die oorspronkelijk uit het Caribische gebied komen. Als delegatie van Curaçao hebben we regelmatig contact met de studenten uit onze regio en ze vertellen allemaal over de vele knelpunten en pijnpunten die zij ervaren. Pijnpunten zoals discriminatie en vooroordelen, cultuurenaanpassingen, taalbarrière en sociale isolatie. Caribische studenten kunnen zich geïsoleerd voelen vanwege het gebrek aan ondersteuning van familie en vrienden die ver weg zijn. Soms kan het moeilijk zijn om nieuwe vrienden te maken en deel te nemen aan sociale activiteiten vanwege culturele verschillen en taalbarrières. Huisvesting. Huisvesting in Nederland is prijzig. En dit is een uitdaging voor de meeste Caribische studenten. Financiële druk. Studeren in Nederland kan duur zijn, vooral voor de Caribische studenten. Caribische studenten kunnen moeite hebben om de financiële verplichtingen na te komen, zoals collegegeld, huur, verzekeringen en levensonderhoud. Dit kan leiden tot stress en angst voor hun financiële situatie en kan hun academische prestatie negatief beïnvloeden. De Nationale Ombudsman heeft hierover onderzoek gedaan en daarover gerapporteerd. Dit is geen nieuwe situatie. Het zijn bekende verhalen die al jarenlang spelen zonder dat concrete oplossingen daarvan komen. Maar het is nooit te laat. Om ook hierin een wending te brengen. We kunnen als autoriteiten datgene bewerkstelligen om het leven en daarmee ook de prestatie van deze studenten te helpen verbeteren. Deze samenstelling uit de Staten van Curaçao reist al 2 jaren door het Koninkrijk om met andere collega's van de andere staten en de Staten-Generaal te vergaderen. Soms stuiten we tegen kritiek.
over de meerwaarde van deze reizen. De meerwaarde van deze vergaderingen, zoals dit IPCO, moeten we met z'n allen samengeven. Dit is een gezamenlijke verantwoordelijkheid die we met z'n allen moeten dragen en uitdragen. Het is hiervoor ook nooit te laat. Mijn collega, de heer Today, zal een uiteenzetting geven van de recente ontwikkelingen op Curaçao. Ik laat het hierbij.